Nee. Kom maar. Kom maar, Jacobien. Yvonne. Kom, Jacobien. Hey. Hester, kom. Hey. Kom op. Ja. Hallo. Doe nou je... Hey. Kom. Frida, Wimmy, Hester, Willem, Jacobien en Yvonne. En daarachter Yildau en... Ah, daar is hij. Ik denk even naar wat. Yildau en Wietse en Gea en Senna. Johnny. Marije, Geertje en Sjors. Hoge noot. Jacobien weer Yvonne even kwijt. En die stond daar gewoon. Geertje. Hey. Ja. Reina. Ja, dit is Reina. En dat Vera. Ja. En Jerke komt eraan. Tekla. Jerkje. Hallo. Vera en Tekla. En daar staan de man. Wat? Zo kan ik dan net filmen. Nee.
Rising Star en Pieter. Renze Janko, Rising Star en Pieter. Steeds langer, hè? Mooi, man. Hey, Reisie. Hey. Oh. Rijntje, Yveske, Renske en Sally. En Uniek. Zag ik iets te staan? Nee. Ik denk kriebelie? Wonder. En korallen. Sally en Renske. Ja. Mathilde heeft Bjarni even logeerd. Hier hebben we Wunder. Hey. Ik dacht misschien past deze wel, maar hij is nog een beetje te groot. Mooi hè, Yveske. Nee. Doe eens. Nou, dit is hem wel. Die is wat lietser. Ja, en die past hij echt het beste. Roos.
Hey, Rijntje. En ik steer ik gewoon in de rijwetten. Bah, hier rijdt het ik. Maar ja, het is net anders. Ik ken net alles zeg ik. En ik zoek net wel aan joeken. Korallen krijgt even een poetsbeurt. Nee. Oh. Ze glimt echt helemaal, hè? Ja, het zit mooi in het hier, deze. Uniek en korallen. Het haalt net weer op. Oh. Maar ik ben heel blij met deze rajas. Sally. Dit is Daisy. En hier is Piet. Glendy en Mario. Hallo? Uniek. Korallen. Kom maar. Hop. Hier mooi. Kom maar. Jenny. En Spidey. Uniek. Korallen. Sally. Wunder.
Hey, Yveske. Een Rijntje. Daisy. Hey. En Peach. Mario en Glendy. Hey. Dreamy. Hey, Dreamy. En on top. Hey, on top. Ik ga nou de molken erin doen. Dat doe je het best. Goed zo, Yveske.